Hi, daar zijn we weer. Ik ben Iris. Ik ben Jamila. Ik ben Sadena. En vanavond doen wij het liedje River Flows in You van Jeroen. Het liedje gaat over, het meisje is gedubt door een jongen. En die jongen blijkt al heel erg lang vreemd te gaan. Maar het meisje wil graag dat het goed komt, maar dat komt het niet meer. Best wel raar. Ze zingt over Ben & Jerry ijs. Wat best wel lekker is eigenlijk. Ja. Dat heeft het toch over dat die Ben & Jerry's vallen uit elkaar. Net zoals zij. Je moet het gewoon voor je zien. Zij aan het huilen met het Ben & Jerry in haar hand. Kijk eens op tv. Ik zing al van kleins af aan en ik vind het erg leuk om te doen. Ik heb met de musical in groep 8 ging ik zingen. En dat vonden mijn ouders heel leuk. En toen ging ik er steeds meer dingen mee doen. Ik speel piano sinds mijn 5e. En mensen vinden dat ik heel mooi kan spelen. En ik vind het gewoon heel leuk om te doen. Als ik blij ben, dan zing ik heel vaak. En ik ben heel vaak blij. Ik zing eigenlijk altijd. Altijd? Ja. In de klas zing ik wel zachtjes. En als ik blij ben of als ik verdrietig ben, als ik muziek maak, dan word ik vanzelf weer vrolijk.